MVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Jacobs Touring Cars, Veerzien MVV, MVV Fanstore en Morris & Company. Met de 2-1 winst tegen Volendam afgelopen maandag kunnen we er weer vol tegenaan. Vandaag praten we met Kjell Knops, Ron Elze en met Stef Peters. Op naar morgen, op naar Volendam. Goed op voorsprong komen met een beetje geluk. Eerst zelf denk ik gewoon stabiel. Dat zij het ook al moeilijk hadden, dat ze veel foute passes gaven en veel ballen uit. Tweede helft denk ik moeilijk. Veel op eigen helft. Dan penalty tegen, jammer. Trapt hij goed binnen. En dan maak je op het einde nog die tweede. En dat is vooral mentaal na vrijdag een enorme boost. Je ziet ook dat het leeft bij de supporters. En dan hopen we dat we het vrijdag kunnen afmaken. Gewenst resultaat? Ja, ik had persoonlijk liever 1-0 gehad. Als je dan daar één keer scoort, moet je er 3 maken. Maar dit is 1-1 was denk ik iets moeilijker geweest. Nu 2-1, dan kunnen we vanuit de 0 gaan spelen. En dat hebben we denk ik wel laten zien in de tweede seizoenshelft dat we dat goed kunnen. Ja, klinkt misschien vreemd, maar tevreden over de winst. Maar dat was niet onze beste wedstrijd vandaag. Ik vond de eerste helft dat het nog wel aardig in elkaar zat, met name in het verdedigende gedeelte. Af en toe in balbezit dat we dreigend waren. Maken een mooi doelpunt, denk ik. Tweede helft waarschijnlijk iets te veel bezig geweest met op de nul spelen, alleen maar verdedigen. En de kwaliteit die we normaal in thuiswedstrijden brengen in balbezit, ons positiespel, het doorcombineren, de crosspass, dat hebben we vandaag niet gezien. Dus veel onder druk gestaan de tweede helft, bijna alleen maar verdedigd. Ja, en laat de penalty tegen en een gelukkige 2-1 nog. Waarom ging het niet dan, zoals jij dat wilde vandaag? Ja, zoals ik het wilde. Natuurlijk, het is natuurlijk een ander duel. Er zit spanning in de groep, dat merk je. En ik denk dat voor ons een enorme uitdaging ligt aanstaande vrijdag om met name ons spel en balbezit te verhogen. Dat kunnen we veel beter. En als we dat omhoog krikken, hoeven we minder te verdedigen. Wat wordt nu de tactiek voor vrijdag? Ten eerste denk ik goed staan, goed verdedigen, vanuit die nul gaan. En dan hopelijk 1 keer scoren, dan moeten ze er al 2 maken. En dan sta je nog gelijk. Maar ik denk scoren dat sowieso belangrijk is. We houden ons vast aan de statistieken. Ik denk dat we 7-8 keer ook een uitwedstrijd hebben weten te winnen. Volendam moet van ons winnen, dus dat is het voordeel. Bij 1-1 weet je dat je zelf aan de bak, vol aan de bak moet. Nu is het aan Volendam om in ieder geval van ons te winnen. En wij moeten ons spel en balbezit gaan verhogen en een doelpuntje maken, denk ik. Wie weet komen we wel uit de Jupiler League en dan blijf jij hier, toch? Klopt, ja. Ja, dat zou heel mooi zijn. Zeker als aanvoerder op de markt staan. Dat is wel iets, als je beelden ziet van vroeger, is dat wel iets waar je voor wilt gaan. En dat leeft ook in de groep. Wat vertel jij dadelijk tegen de jongens in de kleedkamer? Ik denk dat er niet veel gezegd moet worden. Ik denk dat, dat je genoeg zag na dat doelpunt. En gewoon nu fit blijven, goed herstellen en dan vrijdag Volendam uit. Eerder deze week spraken we ook al even met Kjell Knops, die terugblikt op een goed seizoen. Niet alleen voor het team, maar ook voor zijn eigen ontwikkeling en zijn rol op het veld. Voor mij is het belangrijk dat ik de 4 jongens of de 3 jongens naast me en de 2 jongens voor me, Stef en Ippel,
gewoon goed neerzet. Zeker in de omschakeling, als we balbezit hebben en dan balverlies leiden, dan is mijn rol heel belangrijk om dan te zorgen dat het verdedigend goed staat. Dat we niet te open staan en dat de tegenstander snel kan counteren. Ik ben dan eigenlijk verantwoordelijk voor de restorganisatie. Nou, de combinatie tussen Darryl en jou, die valt wel op dat dat goed staat. Eigenlijk vanaf het eerste moment we een klik met Darryl gehad. Alle twee natuurlijk Limburgse jongens uit Heuveland. Goed dat we niet altijd zeggen dat de klik meteen daar is. Goed, voelde gewoon goed vanaf het eerste moment. Goede klik met Darryl en eigenlijk in het veld hoeven we niet heel veel tegen elkaar te zeggen. We doen wat we moeten doen. We geven elkaar rugdekking. We hoeven eigenlijk elkaar maar aan te kijken en we weten wat er moet gebeuren. Je kunt vooraf niet bepalen of je in gedoe bent, maar we kunnen elkaar goed vinden. Het gaat goed samen, we kunnen goed met elkaar opschieten en dat helpt ook binnen het veld natuurlijk. We proberen die 4-4-2 in een blok te staan, een tegenstander op te vangen. Van daaruit ook bepaalde momenten druk te zetten om de bal te veroveren. Maar in de omschakeling eigenlijk binnen 3 seconden meteen goed staan. En ook bij balverlies de eerste 5 seconden meteen druk zetten om die bal weer terug te veroveren. En ik denk dat de trainer dat een beetje ook in het team wil krijgen. En dat de laatste tijd ook wel redelijk lukt. Proberen meteen druk te zetten, bal te veroveren. Lukt dat niet, ja, dan zakken we gewoon in. En dan proberen een blok te zetten en een tegenstander op te vangen. En van daaruit weer een moment te zoeken om de bal weer in ons team te krijgen. Ja, dat is ook een beetje tactiek. Je hebt een beetje veranderd. We spelen nu iets defensiever dan de eerste seizoenshelft. En daar voelen wij ons allebei prettig bij. En ook andere jongens voelen ze ook prettig bij. En het heeft verbeterd op zijn team. En als team zie je ook dat we echt gegroeid zijn. En het team is gewoon sterker geworden. Voor Darryl Werker spant het erom. Hij is sinds de winterstop op huurbasis bij MVV komen voetballen voor de duur van de tweede seizoenshelft. Nu die op zijn einde loopt, is het even afwachten wat de volgende stap wordt. In de winterstop heeft de trainer mij benaderd van MVV. Met de vraag of ik bij MVV wil komen spelen. Toen had ik ook een gesprek met de trainer van Roda. En die zei van ja, we gaan veel nieuwe spelers halen. Voor jouw ontwikkeling is het beter als je minuten gaat maken. Jij mag met andere clubs gaan praten. En toen heb ik een gesprek gehad hier en was de keuze dat ik snel gemaakt. Ik heb wel een contract bij Roda voor een jaar nog. En in de zomer gaan we bekijken. Ga ik met Roda bekijken hoe het in de toekomst gaat gebeuren. Wil je graag terug naar Roda? Ik wil gewoon graag terug naar de Eredivisie. Dat is eigenlijk mijn ambitie. En wat nou als je bij Roda op de bank zit en hier in de basis staat? Dan zou het voor mij heel onmogelijk zijn om hier te spelen natuurlijk. Want elke voetbal wil spelen en zeker op mijn leeftijd, nu 21. En dan moet je spelen om te ontwikkelen. En als het hier kan zijn, dan zou ik prima vinden. Terug naar Kjell, wiens contract vorige maand formeel beëindigd is. Al betekent dat niet dat hij definitief afscheid neemt van MVV. Zelf heb ik gewoon een goed gevoel bij de club en sta ik er echt voor open om bij te tekenen. Het is natuurlijk afhankelijk van het gevoel wat ik krijg bij de gesprekken. En, ja, ik heb natuurlijk een goed seizoen gedraaid. Ik hoop dat de club daar ook in de aanbieding wat ze doen een stuk waardering naar mij toe zullen brengen. Dat is wat ik een beetje verwacht. Voor de rest ga ik eigenlijk open de gesprekken. Als ik teken, ja, goed, dan wil ik misschien ook wel voor wat langer tekenen. Ondertussen 28. Dus je moet ook langzaam een beetje aan de toekomst gaan denken. Ik heb net mijn studie afgerond. Dus dan ben je ook langzaam maatschappelijk na aan het denken. En daar zelf, daar zie ik zelf wel. Ik denk dat dat een goede combinatie moet worden naar de komende seizoenen toe. 1-3-2. Is er interesse van andere clubs? Goede vraag. Er zijn wel clubs die me volgen. Dus, maar voor de rest. Vertel. Maakt niet uit wie dat is. Natuurlijk, we spelen play-offs, dus er zijn genoeg clubs die komen kijken. Dus er is niks concreets. Worden inderdaad. Jupiler League. Hoger. Ook, ja.
goed, ik kan daar verder niks over zeggen. Dus, nee, oké. Okay. Ja. Maar je hebt meer opties dan MVV dadelijk uiteindelijk? Ja, misschien. Misschien ja. Ja, als er concreet iets komt, zou het zomaar kunnen dat er meer opties zijn. Nou, ik heb altijd wel de droom gehad om, om nog een niveautje hoger te spelen. Ik heb bij Roda gespeeld, toch 2 jaar daar in de eerste elftal gespeeld, contract gehad. Niet verder gekomen dan mijn debuut in de Eredivisie. Dus ja, je hebt toch altijd wel een droom van, ik zou toch wel eens willen kijken of ik dat niveau aan kan. Maar goed, als dat niet zo is, dan is het Jupiler League en is dat ook... is dat zeker jammer, maar is dat ook prima. Dat weet ik in ieder geval, ik heb er alles aan gedaan om het te ontwikkelen en zo ver te schoppen, zal ik maar zeggen. Dus ja, als het zo is, is het zo. Ja, normaal gesproken zeg je tussen 28 en 30 dat je dan op je top zit. Dus ja, dan begin ik langzaam richting de top te gaan. Dus inderdaad. Als je nog iets wil, dan moet het nu langzaam gebeuren, inderdaad. Vol goede moed onderweg naar Volendam, zou ik zeggen. Houd onze Facebookpagina in de gaten de komende dagen, want ook wij zijn morgen erbij in het Volendamse. Samen voor US MVV, samen Chevroille. MVV TV werd mede mogelijk gemaakt door Jacob Stoel en Kaas, Veerzien MVV, MVV Fanstore en Morris & Company.